Hoi allemaal. Zoals jullie kunnen zien sta ik in de showroom van ons bedrijf Stickerland. En we kregen namelijk heel veel vragen eigenlijk van: kunnen jullie niet eens gewoon laten zien wat jullie nou eigenlijk doen? Dus ik heb besloten, jullie lopen een dagje met mij mee. Wat mijn werkzaamheden zijn en hoe het hier allemaal verzeild raakt. Dus hoe het hier allemaal gaat. Kijk maar mee. Daar zit ik dan, in mijn kantoortje. Maar eerst even koffie halen. De koffie is gehaald. En daar beginnen we vroeger altijd mee. En nu ga ik even kijken van hoeveel opdrachten we vandaag gaan maken. We doen er niet zoveel. Want anders dan ga ik het niet halen. Want om 5 uur komt de post. Maar daar gaan we nou eerst mee beginnen. Dit zijn mijn ordertjes vandaag. Even kijken wat er allemaal in zit. Deze gaan we vandaag maken. Hoe gaat het dan verder? Ja, dat is eigenlijk heel basic. Dan ga ik het even in de computer inzetten wat we allemaal vandaag gaan maken en wat we vandaag gaan besturen. En dan, daar hou ik jullie niet mee bezig, want dat is gewoon administratief werk eigenlijk. Maar dan kom ik straks weer bij jullie terug en dan ga ik jullie laten zien hoe het dan verder gaat. Alles staat in de computer. En ondertussen hoor ik de printer, alles al uitdraaien. Dat zijn alle labeltjes en de factuurtjes die er daar weer uitkomen. Voor de klanten. Eigenlijk zijn het geen labels of factuurtjes, het zijn gewoon pakbonnen. Maar goed. Ik ga nu eventjes kijken wat er naar Dennis moet. Dus dan gaan we het splitsen. Want Dennis heeft een gedeelte en ik heb een gedeelte. En dan, als we dat hebben gedaan, dan gaan we weer verder. Oh nee, wou ik deze bijna weggooien, die is niet van mij. Dit is van mij, lijkt heel veel, maar valt best wel mee. En dit is van Dennis, dat gaat Dennis maken. Ondertussen heb ik de orderbonnen uitgedraaid. De labeltjes die erbij horen, die heb ik uitgedraaid. Nou, de computer kan af. Huppakee, uitzetten. Dat is ook weer gebeurd. En dan gaan we aan de slag, jongens. En daar sta ik dan. Ja, nou gaan we alles voorbereiden. Ik ga eerst kijken van wat is er op voorraad. Want soms hebben wij wel wat spulletjes liggen die al meteen gelijk in de envelop kunnen en die meteen weg kunnen. Dus dat ga ik nu doen. En hoeveel wat er dan overblijft, dat gaat in de productie gewerkt worden. Dus daar ga ik nu mee beginnen. Nou, ik heb alles weer uitgezocht. Dit stapeltje is voor mij. En dit stapeltje, dat is voor Dennis. Zoals jullie kunnen zien, draai ik even om, ligt hier een stapeltje wat allemaal straks nog al meteen weg kan. En een beetje voorbereid. Daar is Dennis op de achtergrond al bezig met van alles en nog wat. En Erik, die is een bus aan het plakken. Daar gaan we daar ook even naar kijken. Maar nu eerst verder met mijn productie en alles weer invoeren in het systeem om stickers te gaan maken. En dan zit ik dan weer achter mijn computer. Maar nu hebben we hier een volle lijst. Ik zal het heel even laten zien. Dan kunnen jullie zien wat er allemaal ingevoerd moet worden. En ook hier zal ik niet alles van laten zien, maar het is wel misschien leuk om te bekijken hoeveel werk het eigenlijk is. Ik hoop dat jullie het kunnen zien. Dit zijn allemaal opdrachtjes met verschillende soorten kleurtjes en verschillende soorten afmetingen.
Dan draai ik hem heel even weer om. En die ga ik er nu in zetten. Ook dit zal ik niet constant laten zien. Maar wel af en toe een paar keer een schermpje, dan is het wat duidelijker. En we hebben alles ingevoerd. En nu kunnen we gaan beginnen. Op de achtergrond hoor je natuurlijk al een kleine opdracht. Kijk, hier is hij aan het snijden. Dennis is ook al bezig. Er is ook al behoorlijk wat gedaan. Dit zijn de kentekenstickers. En hier ligt de full color te drogen op dit moment. Het is maar een klein beetje. En Dennis, lukt het een beetje vandaag? Verstoring in de webshop. Goed moment om het te vragen, ja. Ja. Heel stress. Nou, ik draai even om. Dan loop ik heel even naar Erik, want volgens mij is Erik ook al zo goed als klaar. Ik zie dat hij helemaal alles op hebt geruimd. Van een gele bus maken we een gedeeltelijk een zwart-gele bus. Kijk, zo ziet hij eruit. Aan de andere kant. Hij was geel en dan met het zwart aan de andere kant. Dan lopen we eventjes naar achteren toe. Kijk, en daar hebben we Erik. Ah, nog het laatste stukje, Erik. Het laatste stukje. Het laatste stukje Erik maken. Ja. En dan is hij weer klaar. Voor vandaag wel. Ja. Ja, het begint wel wat te worden, toch? Nou, ik ga weer verder. Ik zie dat het 11:15 is. Ja, we doen er vandaag langzaam over. Dus we gaan zo eerst even lekker ontbijten, heb ik al gedaan. Eerst even lekker eten. Even de lunch doen. En dan gaan we weer verder met de productie vandaag. En ondertussen hebben we het eten op. Het is ondertussen nou 2 uur. Ik heb weer alles klaargezet. Kijk. Daar staat het. De rol zit erin. En dan ga ik hem doorzetten. Oh, dat hoort hij niet zo te doen. Dat was een fout. Ik moet natuurlijk dit doen. Klopt. En dan stuurt hij hem hier naartoe. En als hij dadelijk klaar is, dan ga ik hem pellen. Ondertussen ligt er alweer iets nieuws op mijn bureau. Zo, dat kun je zo zien. Even kijken, mijn penneke. Dit is het penneke wat ik gebruik. Daar ga ik mee doen. Dan haal ik het eraf. En dan komen er eigenlijk, zoals jullie het kunnen zien, laat het even zo zien, komen er 4 stukken tevoorschijn. Die ga ik dan even pellen. Nou, en dan is het dit geworden. Kijk. En dan leg ik deze even klaar. En dan gaat hij dadelijk op tape. Maar dan zien jullie het zo weer. Deze is ook weer klaar. Dus die gaan we nou op tape zitten, zoals ik het zei. En dan zien hoe dat werkt. Even mijn sjaal af. Hoppakee. En dan hebben we 3 stickers. Kijk, 1, 2, 3 stickers. Die leggen we hier even neer. En dan wachten we weer tot de volgende klaar is. En dan net zo lang tot we daar klaar zijn met alle kleurtjes. Maar dat zien jullie zo weer. Ik ga nu even verder naar de andere om in te voeren. En dan ben ik zo weer terug bij jullie. We zijn er bijna klaar.
Kijk, ik ben alweer bezig met de laatste stickertjes op de applicatietape vast te zetten. En dan gaan we daar even allemaal inpakken. En als jullie zien, jullie denken misschien, oh maar doen jullie nou alleen maar dit? Nee, natuurlijk niet hè. Kijk, als je daar een beetje heen kijkt, dan zie je dat Dennis aan de telefoon is. Die is nu ook met een klant aan het bespreken over hoe en wat, hoe het allemaal werkt en bla bla bla. Nou, loop ik eventjes met jullie ook even, want voordat ik dan verder ga met inpakken, want ja, met de kleine laatste loodjes noemen we het maar zeggen, zal ik ook even laten zien hoe dan de bus is geworden, want die is nu klaar. Erik is al naar huis. Ja, ik moet natuurlijk nu alles tegelijkertijd doen, dus dat gaat mij dus niet echt lukken. Nee, vrouwen kunnen niet alles tegelijk. Echt niet. Ik niet in ieder geval. Maar ik zal even laten zien hoe het eindresultaat is geworden. Kijk, er zit nu een streep op. Ik loop er even omheen. Achterkantje is gedaan. Nou, dat is wel heel netjes gedaan, toch? Ziet er mooi uit. Moet je eens kijken. Kijk, kleine strijping zit erop. Nou, klasse weer. Helemaal super. De klant zal weer heel erg blij zijn, weet ik zeker. Nou, ik loop weer even terug. Dan ga ik mijn opdrachtjes allemaal afmaken. En dan laat ik jullie zien wat wou ik nou ook zeggen? Dan laat ik jullie zien hoe het inpakken gaat. Bedenk me nou in één keer ook iets. Ik heb eigenlijk best dorst. Dus ik ga nog een keer een kopje koffie drinken. En ik heb natuurlijk nog niet verteld over wat we eigenlijk nog meer kunnen. Want we kunnen natuurlijk heel veel stickers maken. Maar we kunnen natuurlijk ook andere dingen maken. Bijvoorbeeld, wij hebben hier namelijk een kast. En daar staan allemaal kleine dingetjes in die we kunnen. Nou, zoals jullie weten maak ik dus ook tegeltjes. En ik zie dat dit tegeltje, dat staat niet helemaal mooi. Maar ja, het is jammer dan. Dat kan niet anders. Oh, ja, dan zie ik erbij. Kijk, en daar staat op. Kunnen jullie het lezen? Believe you can. You're halfway there. En dat klopt helemaal. Het is toch een heel leuke kast. En wisten jullie trouwens ook dat we ook openers hadden? Ik open verhalen staat hier. Kunnen jullie het lezen? Leuk toch? Of, wat dacht je van, ga nooit op pad zonder opener. Ja. Ja jongens, echt hartstikke leuk. Maar ik ga even koffie pakken. Dan loop ik weer terug. En dan ga ik eerst ik ga eerst even vragen. Want dan ben ik natuurlijk helemaal weer vergeten om te vragen of mijn Dennis ook lekker een kopje koffie lust. Dennis, lust jij toevallig ook een kopje koffie? Ja, dat vind ik wel lekker. Ja, goed idee? Ja. En ik heb nog een ander vraagje. Hoe is het opgelost met storing? Allemaal oké? Ja, ze zijn er op programmeren, maar het komt goed. Oh, oké. Ja. Nou, ga ik nu even... kijk, en ons deze komt er ook even bij kijken. Kijk, ja. Daisy. Hey. Nee, Daisy heeft geen tijd voor mij. Kijk, oh ja, toch wel. Heb je even tijd voor mij? Ja, zet wel even tijd hoor. Nou, ik ga even koffie halen. Ja, ik ga even koffie halen. En dan ga ik verder met alles klaarmaken. En dan kom ik zo terug en dan gaan we alles inpakken. Ik ga lezen. Oh, jij gaat lezen? Ja, ik heb de instrumenten pakken nou. Nou. Dat komt goed komen. Ja, ik wilde eigenlijk nog van alles laten zien vandaag. Ik loop even naar het koffiezetapparaat. Ik wilde eigenlijk van alles laten zien. Maar ja, er kwam weer van alles tussen. En dan merk je toch dat je gewoon tijd tekort hebt. Eigenlijk moet er gewoon met iemand met mij een keer meelopen. Nee jongens, niet allemaal tegelijk hè. Maar gewoon met iemand met mij meelopen. Die gewoon zo de kamer houdt. En die alles filmt wat wij hier allemaal doen. Maar zoals gezegd, nog een bakje koffie. En dan kom ik zo weer terug jongens. Het is helemaal klaar. Ja, echt waar. Het is helemaal klaar. Alles is weer in de applicatietape gedaan. Misschien dat jullie denken van waarom heeft Nancy toch een sjaal om? Nou ja, god. Een muts is ook wel fijn. Maar ja, soms is ook het heel erg koud. En die sjaal die vind ik eigenlijk toch wel het lekkerst. Gewoon zo om op te hebben. Ja. Maar daar gaan we het niet over hebben. We gaan het hebben over stickers. Kijk, hier hebben we mooie stickers.
Kijk, dit is het verzameltje stickers wat we hebben. Wat we vandaag allemaal gemaakt hebben. En we maken natuurlijk ook pasjes. En wie de carnaval viert, die snapt deze tekst. Maar leg eens iemand uit wat ik van binnen voel, als die niet begrijpt wat ik met carnaval bedoel. Dus, jongens, ja, ik begrijp dat wel. Ik ben niet een officiële carnavalvierder, maar ik snap die tekst heel goed. En het is heel moeilijk om uit te leggen wat je dan van binnen voelt. Maar goed, lang genoeg gepraat erover. We gaan inpakken. En hoe gaat dat? Nou, dat is eigenlijk heel makkelijk. Ik ga jullie even neerzetten. Dat is iets makkelijker voor mij. Dan heb ik mijn handen weer vrij. En de ruim er ook. Dit zijn dus alle ordebonnen die we hebben. En op die ordebonnen, er staat eigenlijk allemaal op wat er in een pakketje moet. En wat er in een envelop moet. Nou, sommige dingen heb ik al klaar. Alleen dit is dus nog wat er ligt. Nou, en dan staat hier bijvoorbeeld op een montageset. Dan krijgen ze van mij een montageset. Oh, verreed ik even mijn pen. Wacht even, ik ga even mijn pen pakken. Ben ik weer. Want ik streep er dan aan. Nou, deze heb ik dan aangestreept. En ze hebben dan nodig 2 keer de woord tekst uimuiden. Dat is eigenlijk een hele lastige naam. En een plakinstructie. Nou, die ga ik dan pakken. 2 teksten. Een rakeltje. Of een montagesetje. En een plakinstructie. Dat is deze. Die neem ik ook mee. Dan ga ik hem inpakken. Dan gaat hij in een doos. En dan gaat hij weer weg. Dus dat gaan we doen. Ja, meer uitleg is er niet nodig. Dus kijk maar eventjes mee. En dan leggen we hem apart. En dan ga ik weer met de volgende beginnen. En als we dan dadelijk klaar zijn met alle pakketten en enveloppen in te pakken, want zo werkt het dan kom ik weer terug, want dan hebben we weer een ander wat we moeten gaan doen. Alles is nu klaar. Het is ingepakt. Kijk, we hebben daar de pakketten. Dat is Belgische post. Dat zijn de brievenbusdoosjes. Is ook een aparte postzak, wordt dat dadelijk. En dan hebben we een postzak voor de enveloppen. Nu ga ik eerst... Oh, wacht even. Zo. Nu ga ik eerst eventjes de Belgische post wegen. Zodat we weten dat dat goed aangaat. Zo, en daar ben ik weer. We hebben nu alle labeltjes. Die hebben we. We hebben nu de pakbonnen. En die pakbonnen die horen natuurlijk bij de pakketten. Die gaan we dus allemaal weer nauw dicht maken. Labeltje erop en dan kunnen ze weg. En dan zijn we klaar voor vandaag. Het enige wat ik dan nog moet doen is alles in de postzak zetten. Ja, dat wijst wel voor zich, neem ik aan. Als ik daar helemaal klaar ben tot het eind, dan kom ik nog eventjes terug bij jullie. Ja, ik zit nu even in de oma-kamer, even uit te rusten. Want ja, dit is het. Dit is het eigenlijk wat ik de hele dag doe. Plus nog veel meer, maar ja, dat kan ik natuurlijk niet allemaal laten zien natuurlijk. Dat is wel een ding. Daarvoor zei ik al eerder van, er zou eigenlijk iemand dan mee moeten lopen. En die zou dan eigenlijk elke keer met de camera achter me aan moeten rennen. Van, oh kijk, nou doe dit en nou doe dat. Er komt zoveel bij kijken bij een stickertje maken, zeggen ze altijd. Ja, het is toch maar een stickertje. Ja, het is maar een stickertje. Maar ondertussen zijn er natuurlijk veel meer mensen die ook een stickertje willen. En ja, er zijn gewoon heel veel handelingen. Ja, ik kan er eigenlijk niet heel veel meer over vertellen. Maar mocht jullie zeggen van, god, ik heb toch iets niet gezien. Of ik wil iets weten. Of ik
Weet je, het is mij wel duidelijk en je hebt toch nog vragen. Dan mag dat ook natuurlijk altijd. Ik ga nu lekker naar huis. Het is nu bijna, laten we kijken hoe laat is het? Het is bijna 5:45. Mijn dag zit er eigenlijk wel op. Het was toch best wel weer een zware dag eigenlijk voor mij. Terwijl ik eigenlijk helemaal niet zo lang mocht werken. Maar ja. Wat wil ik nog meer zeggen? Nou, ik wil zeggen, jongens, als jullie het leuk vonden, dit filmpje, geef mij dan een duimpje. Willen jullie nog meer van dit soort filmpjes zien? Maar dan, Dennis in actie, dat kan natuurlijk ook. Want ja, Dennis heb ik eigenlijk niet veel laten zien. Want alles wat ik wilde laten zien is gewoon, ja, er was gewoon te veel, laat ik het zo zeggen. Dat lukte allemaal niet. Maar wat ik wil laten zien, tussen mijn werkzaamheden, dat heb ik laten zien. Ik hoop dat jullie het leuk hebben gehad. Ik ga naar huis. De groetjes. Vergeet het belletje niet. Geef me een duimpje. En ik zou zeggen, tot de volgende keer. Maar dan weer in een ander filmpje. Doei doei!